Hallo en welkom bij eindelijk weer eens een nieuwe aflevering van Dit is geen podcast. Ik ben Pepijn. Ik ben Ozaya. En ik ben Joel. En vandaag gaan we weer eens een plugged in doen. Dus we gaan weer eens naar een muziekje luisteren. En vandaag is de beurt aan Joost. Met zijn nieuwe album Kleinkunst. Hij heeft weer een album gedropt. En dit is trouwens 1 januari vandaag. Gefeliciteerd. Wow, gelukkig nieuwjaar. Ik ben ziek trouwens. Dat is waarom mijn stem zo klinkt. Long live love verkoudheid. Ik ga niet veel zeggen deze aflevering. Maar ik wou er toch bij zijn. Ja, gewoon voor de gezelligheid. Ja, precies. Eerst zaten ik en Pepijn hier en toen zei Ozaya, nou, ik wil er toch eigenlijk bij zitten. Ja. Dus nu zit Ozaya er ook bij. Want het enige nummer... Hoeveel nummers van dit album heeft hij al als single uitgebracht? 2. En dat zijn? Latin Gabber. Ja, die ken ik. En Everyday. Die ken ik niet. Maar ja, vorige week dropte hij ineens een story van 1 januari album. Dus ik ben ook een beetje uit de Joost muziek. Ik was wel heel groot fan voor Eurovisie. Ik meen ook dat jij naar zijn concert zou gaan. Ja, maar toch niet? Toch niet? Nee, ik weet echt dat jij even weer zo'n geek momentje had van Joost. Nee, dat vorige album, daar zaten echt wel een paar bangers op. Die hebben we toen ook gecheckt. Dat was Unity, toch? Ja. Unity. Het voelde meer als een mixtape, had ik het idee. Omdat er ook best wel oude dingen op stonden. Zoals Europa Pa en die dingen allemaal, ja. Maar zullen we er maar eens in gaan? Ja, wat hebben we te vertellen over Joost? Wie is Joost Klein? Ja, hij heeft op vroege leeftijd allebei zijn ouders verloren. En dat speelt dan een grote rol in zijn muziek, zijn kunst. Maar ja, hij is gewoon hij doet alles zelf. Behalve dan het produceren. En dit is zijn 6e album? Moet ik even kijken eigenlijk, dat weet ik niet. Goed ingelezen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zijn 9e al. Jezus. Zijn 9e album. Kleinkunst. Kleinkunst. Maar ja, ik weet niet wat we moeten verwachten, want ik vind zijn nieuwere stijl met die comedic voice is niet helemaal mijn ding. Maar nee, dat kan ik wel ben echt wel benieuwd. Dus zullen we beginnen? Let's go. Wat is de eerste track? Nummer, Capitalism. Capitalisme. Wat is kapitalisme? Ja. De eerste track. Uit. Wat vinden we ervan? Eerste track, Capitalism. Ken je weet toch wel, op camping staan toch wel eens van die animatiemensen. Die zouden echt zo'n muziek afspelen. Die zouden hier wild op gaan. Ja. Dit is echt zo'n kinderdisco nummer. Ja, het is wel een beetje happy. Maar dat is niet per se iets negatiefs. Nee. Ik vond het wel cool beginnen met die wekker en zo. Het is, ja, hij heeft nu een beetje zo'n andere stem. Ja. Een beetje die comedic voice. Volgens mij hadden we het daar net ook tijdens het nummer over. Dat is een beetje wennen. Maar ik snap op zich wel dat hij die kant op gaat. Want dat is wel grappig. Ja. En ja, daar zat voor mij best een herkenbare melodie in. Ja, Daar had ik het met Joel net over. Je hebt, en dit is echt van die muziek die wij deden vroeger cd's branden als we op vakantie gingen. Want toen had je nog geen Spotify. Spotfitty. En dit is een van die nummers die ik echt keihard veel geluisterd heb. En dat is Plage van Crystal Fighters uit 2012. En die samplede hij. Nou, ik weet niet of het een sample is, maar moet je luisteren. Jawel. Het is wel diezelfde melodie. Ja, misschien is het een sample. Nou, het is ook dezelfde melodie geloof ik. Kennen jullie- Ja, sowieso. Kennen jullie dat nummer niet? Jawel. Nee, zeg maar niks. Ik voel echt een banger. ken ik. Ja, dat ken ik wel. Dat is ook een beetje campingmuziek eigenlijk. Ja, maar dat was voor mij echt vakantiemuziek. Nee, ik vind het is wel weer echt een Joost nummer. Je hoort. Een beetje die Ook- birdsong vibes. Ja, ook zonder zijn stem hoor je dat het Joost is, zeg maar. Ja. En dat is iets wat hij wel heel goed doet. Hij heeft zijn... Maar ik vond de mixing Ja. vond ik iets minder. Ik vond dat die stem wat harder mocht soms. Oh nee, dat had ik niet. Dat had ik wel. Oké, next Nou, track. Wat is next? Shanghai Night. Shanghai Night. Deze vond ik wel lekker. Ik vond deze mid wel. Deze getransition? Ja, dat was hem. Maar het ding klopt niet helemaal. Maar Oh, oké, ja. ik vond deze mid. Dit is dus echt wel, die voice gaat me echt wel te ver hier. Dat ik dat Snap gewoon ik. niet meer kan enjoyen, zeg maar, snap je? Ja, die kan ik wel begrijpen. Ja. Ik vond deze... Hier zingt hij ook net wat minder in. Dus hier kan je net wat beter naar de muziek luisteren. Ja. En ik vind gewoon, de muziek is gewoon goed.
Weet je wel, er zitten heel veel kleine dingetjes in. Er zit ook bijvoorbeeld opeens een keiharde genre switch in. Dat is wel keihard lachen. Die beat is wel grappig inderdaad. Ik vond deze wel grappig. Maar Ik snap ook wel wat Pepijn nu bedoelt met de mixing inderdaad. Dat hij soms... het klonk soms wel inderdaad als het meer op de achtergrond zat. Die vocals. de muziek zit harder. Ja, denk ik zo. Een stijlkeuze. Maar Wat ik bedoel, de lyrics gaan ook niet per se ergens over. Dus misschien zijn de lyrics meer complementair. Ja. En dan die stem ook als instrument achter iets of zo. Ja, ik vind het leuker als je zijn eigen stem doet. Dan zware stem. dit meer dat forceren. Maar dat is mijn mening. Ja. Zullen we naar track 3 gaan? Hoeveel heeft hij er op Unity eigenlijk gedaan? Niet veel, amper niet geloof ik. Het was op... nee, daar heeft hij het een stuk minder gedaan. Ik geloof helemaal niet. Dit is ook wat meer iets nieuws wat hij nu doet. Ja. Unity had hij high-pitched wel, maar niet... Nou, track 3. Farmcore featuring Horse Girl. Farmcore? Farmcore. Farmcore. Met Horse Girl. Oh, dat is leuk. Hij was wel echt heel lang deze wel. Deze was belachelijk lang voor het feit dat ze echt gewoon 10 keer hetzelfde zingen. Al vond ik de stem veel minder irritant. Ja, maar hij doet hier ook minder. En hier past denk ik ook wel beter bij de muziek of zo. Het gaat wel veel meer richting happy hardcore dit. Ik vond deze wel de leukste tot nu toe, denk ik. Ook al was hij zo lang. Ik vond deze belachelijk lang. Als hij wat korter was, vond ik hem ook wel leuk. Het deed me kennen jullie Frozen nog, de film? Ja, natuurlijk. Ja, in Frozen heb je zo'n liedje, dat zingt die Sven of die Christophe naar dat rendier. En dan zingt hij van Reindeers are better than people. Sven knows all about that. Het nummer gaf echt massive vibes daaraan. Ja, het is best een grappig nummer. Reindeers are better than people. Horse Girl, ja. Denk je dat zij het helemaal heeft geproduceerd? Kans is aanwezig. Misschien alleen een master tot dan toe. Ja. Ja, oké. Volgende. Wat is de volgende? Ik weet niet hoe je het uitspreekt. Madeline, featuring MCRT. Madeline, denk ik. Madeline? Featuring MCRT. Die is wel lekker. Buurman uit Berlijn van Joost. Ja. Dat is ook met MCRT. Ik vind, hoe lang is deze? MCRT maakt meestal... 2,5. Oh, serieus? Oh, dat is vrij kort voor een MCRT-nummer. Maakt echt langer 5 minuten of zo. Ja, Buurman uit Berlijn is echt... Banger. Hij begon echt verschrikkelijk. Nee, ik vond het eigenlijk... in het begin echt massive Juno Miles Ja. vibe. Nee, maar het begon echt verschrikkelijk. Toen dacht ik, wat doe je nou eigenlijk? Maar toen hij in het einde met Nederlands ging rappen... Die was wel vet. Ja, ik vond het echt wel leuk. Die laatste verse vond ik wel... Nee, weet dat? Couplet? Nee, refrein. Laatste Nice. refrein was wel nice. Ja, ik vind het wel echt top. Ja. Ja? Ja. We hebben net overigens gelezen dat het zijn 10e studioalbum is. Dus sorry voor de fout. Dus Menselijke fout. menselijk fout. Gaan we gelijk door dan? Ja, wat is de volgende? Wacht, ik vond wel, MCRT heeft echt niks gedaan of zo. Hij heeft een beetje gerapt, maar zo'n normale sausje, heerlijke... Nee, ik miste ook een beetje het MCRT-sausje. Buurman naar Berlijn is echt een van mijn favoriete Joost-nummers. Maar dit is dus... Buurman uit Berlijn. Maar ja, Coachella. Coachella. What the fuck? Die vond ik lekker. Dit is mijn favoriet tot nu toe. Ik denk dat ik me daarbij aansluit. Ja. Deze was zo ongelooflijk grappig. Voor De lyrics weer, voor ja. Nederlanders, voor de Nederlandse luisteraars. De lyrics er zaten waren tof. zo'n leuke woordspelingen in en zo. Ja. Deze vind ik echt... Top. En, dit geeft ook meer die oude Joost sound. ja, Beetje zo Joost Klein 2. Wat is dat een nummer? Ik weet even niet hoe dat album heet. weet ik niet. In ieder geval zijn oudere albums. Ja. Ik vind deze leuk. Ik ook. Ja, ik Hij vond blijft deze ook ook wel zitten, vuur. dus. Next. Hardcore Junkie featuring Daan Koens. Oh jee. Daan Koens. Wie is Daan Koens? Zo'n kale guy. Deze is grappig. Deze is ook weer leuk. Hoewel ik het net had over dat stukje herhaling wat me dwars zat, is dat bij deze ook. Maar bij deze Was wel leuk. voelt die minder of zo. Ja. Beatschappig. Die Daan Koens hard vond ik hem. Ja, die dropt wel een paar goede lines. Ja. Dat vind ik leuk. Daar hou ik wel van. Even een... Die ik had niet verwacht. Wat is het volgende nummer? Ik vind het wel. Ik vond deze was ook weer een beetje zo'n wat oudere Joost. Want de track heet Hardcore Junkie, dan had ik echt wel een bom, bom, bom. Ja. Maar Deze hij was bleef echt best grappig. rustig. Hij bleef best Het is rustig. weer een soort van, ja, niet per se up tempo, maar
Ja, gewoon, Een beetje zachte techno-achtig Ook of wel zo. leuk. Ja, het heeft wel wat. Ik vind... Het volgende nummer. Te, en tussen haakjes Español. Te. Ja. Oké, daar gaan we dan. Dan gaat hij Spaans zingen. Ik hoop het niet, bro. Mucho padre. Mucho padre. Ja, zo'n Drake nummer dat hij het Spaans gaat zingen. Dat is veel vader. Ja, banger. Ja, Ja. dit is wel grappig. Dit zou mee kunnen doen aan Eurovisie, zeg maar. Dit zou gewoon... Ook Ja. Nee, dat denk ik niet. Nee, ik denk niet dat dit Eurovisie-materiaal is. Ja, Ik snap je idee wel, maar Ik vond het wel leuk. het is jij zei iets aan het begin. Met dat gepraat. Ja, hij had een soort intro en dan moesten we denken aan dat uit een stukje in Show van... Ja, en daar heb je dus een scène en er staat Jannik volgens mij op het podium en een beetje op zijn Duits de crowd op te juichen. Ja. Ik vind het echt een fantastische bit. Dat lijkt het. Maar dat had er wel wat van weg. Ja. Leuk. I had a great childhood. Kort nummer. Banger. Ja, ik vind deze is leuk. Ja. Deze is natuurlijk eerder al uitgekomen als single. Ja, banger toen al. Asbak doet zo'n ding. Ja, precies. Gewoon hard. De Het Spaanse is een leuk nummertje. Nou, Hackers Team. Ja, ik heb het nooit zo met deze muziekgenre, maar ja, niet verkeerd. Ja, nice. Hackers Team. Hackers Team? Ja. Hackers Team. Ik vond deze weer echt heel hard. Ja. Ja, ik vond het begin, dacht ik, maar die outro vond ik wel goed. Maar ik vond drum en bass echt heerlijk. Heerlijk. Ja, echt goed weer. De lyrics gaan geloof ik helemaal nergens over, maar... Nee, maar dat vind ik juist wel zo grappig. Het zijn hele simpele, makkelijke rijmen. Ja, ik vind dat wel top. Ik vind, dit geeft ook weer een beetje de wat oudere Joost. Nee, maar echt hele oude Joost. Een beetje albino-achtige Joost. Het is toch ook, die albumcover leek ook echt belachelijk daarom, veel. maar Maar dat doet hij met altijd. die In Friesland heeft hij dat ook. En albino, eigenlijk bijna al zijn oude albums. Heeft hij altijd wel iets in zijn handje. Hier niet. Deze niet. Koffer in zijn hand, ik weet niet, hier Ja, maar hier, dit is precies dezelfde cover, alleen dan anders. Hier 1983 ook, albino ook, Deze Scandinavian Boy, Boy. ja. Het volgende nummer. Wat is het volgende nummer, Pepijn? Enjoy the Ride, featuring Enjoy the- Gladde Paal. Hey. Dat was hem. Ook al verstaat niemand Nederlands. Die vond ik wel leuk, ja. Ja. Ik denk dat het is, als Joost Nederlands praat, zingt, rapt in zijn nummers, vind ik het automatisch leuker of zo. Ja, ik vind deze grappig. Maar niet helemaal het. Ik vind deze wel even top weer. Die op de achtergrond, die vind ik top. Het is heel erg gladde paling. En dat vind ik wel leuk, want ik hou van gladde paling. Ik vind het echt weer een banger. Ja, nou, toch vind ik dit niet de leukste tot nu toe. Nee, dat ik ook niet, maar Hij is wel leuk. Hij is echt wel prima. ik was dit dus vergeten. Het volgende nummer was ook een single, maar echt oude single. Ja. Ik vind het ook wel een leuk idee, want volgens mij is 80% van de luisteraars van Joost verstaat inderdaad geen Nederlands. Ondertussen wel, ja. Zeker, hij is zo groot geworden in het buitenland dat hij zelfs nu op World World Tour Tour gaat. Ik vind dat eigenlijk wel een heel grappig idee. Als volgens mij ook eerst een Nederlander dat je gewoon op World Tour kan gaan met Nederlandstalige muziek. Ja. Ja, weet je hebt natuurlijk in Nederland ook de Golden Earring en zo, die gigantisch zijn. Maar die zingen Engels. Die maken ook een hele andere soort muziek. Wat ik net dacht, Zijn er nog meer Nederlandse bands die echt super groot zijn? Ik kan me alleen... is One Republic niet. is volgens mij ook gigantisch. André Rieu is inderdaad, die gaat ook wel eens geregeld op wereldtour. Maar die zingt Even niet eens. googlen hoor. Danny Brown featuring Joost Klein. Ja, Dat zie ik me echt wel gebeuren. nee, want ik heb echt wel vaak Beach gehoord en dan dacht ik van ja, maar hier zou ook Danny Brown gewoon... En op zijn nieuwste album, Stardust, zitten ook Oekraïense zangers. Ja, Dus het zou wel kunnen. ja het sluit zich een beetje aan inderdaad. Floor Jansen met Nightwish is ook wel eens op tour gegaan. Ja. Maar het is inderdaad Golden Earring. En Nederlands is dit. Dus, Dus voor het eerst dat ook echt Nederlands muziek... Nederland, ja. Oké, dus Funny Onions. zo. Doet hij goed. Deze kennen we volgens mij Funny toch? Onions, Deze is ook echt al wat ouder. Er is een visie uitgekomen, featuring Internet Café 24/7. Zat hij niet op Unity dan? Nee, Oh. geloof ik niet. Maar Vergeten. Internet Café 24/7, Ja, dat vergeten. is Joost ook gewoon. Dus dit is gewoon Joost. Ja, en Jailbreak iPhone toch ook? Ja. I used to think that I
Grappig. Ja, met dit nummer, Deze was al uit, jongens. je hoort gewoon dat het sarcastisch is natuurlijk. Ja. Ja, en even een heel simpel. Ja, maar dit hebben we even snel Dit heeft gemaakt. hij sowieso gemaakt voor de meme. Ja. Want het klinkt echt, dat zei ik net al, echt als Roblox Tycoon. Het klinkt echt als Roblox Tycoon muziek. Dat is wat je zo straks al zei. Een beetje van die animatiemuziek. Ja, dat vond ik Maar echt. ik vind dit Zo'n onironisch wel een banger, man. Nee, ik vind dit een van de minste. Ik vind het onironisch een banger. Onironisch. Even door naar het volgende nummer. Ja, Ja. doe What dat the eens. fuck? Hey. Zo heet het nummer. Ja. Dat is wel weer grappig. Het is een beetje van hetzelfde weer. Ik vind deze ook wel weer leuk, man. Is er dat ik hem Engels hoor rappen en wel eens denk gelijk van, ja, deze is ook wel leuk. Ja, hij was wel lekker op tempo. Ja, ik vind hem leuk, maar het is weer hetzelfde als de vorige nummers. Ja, vond ik wel wat minder. Jailbreak Live featuring Jailbreak iPhone Now. Ik moet wel zeggen, alles dat hij heeft gereleased onder Jailbreak iPhone Now vind ik absoluut verschrikkelijk. Wat is, ja, ik Wat heb is dat dat? helemaal niet gevolgd. Dat is Ja, een dit van is- zijn alter ego's of zo. Ja, het is een alter ego. Ja, een beetje trappy. Een beetje 2010 trap. Gecarried door de Dat is productions. beter. Weet je wie dit heeft geproduced? No. Jongen uit Roermond. Really? Ja. Wie? Hij heet Christophe heet Hoe hij. weet jij dat? Omdat hij bij zijn label is, bij Joost, bij Albino Sport. En dat gewoon bekend is bij dat account. Dat anders wordt geproduceerd door die guy. Nice. De gemond op de kaart. Maar dit was veel beter dan alles wat hij eerder heeft gereleased. Want, Maar ik kon maar één liedje vinden op nee, dat was, ik zag jou zoeken. café Deze. Jailbreak iPhone. Ja. Maar ik zweer het, je moet het niet proberen, bro. Is dit dan meer... Het is zo erg. Ja, ik vind het echt wel hard. Ja. Meer de trap. Nou, dit is niet meer trap, bro. Dit is gewoon ear rape, ik zweer het je. Wanneer krijgen we Jailbreak X Juno Miles? Nee, Yusu. Aanzichtkaart. Oh nee, aanzichtkaart. Dat is duidelijk. Aanzichtkaart. Aanzichtkaart. Ja, Ja, gewoon weer classic. leuk. Ja, Gewoon happy. weer een beetje hetzelfde, maar dit is wel weer anders genoeg. Deze vond ik leuk. Ja, dit is inderdaad allemaal een beetje dezelfde vibe. Maar de nummers zijn wel gewoon anders. Ja. Oké, zonder jou met Anouk. Anouk. Ik heb denk dat hier het hele album... goede Nee, dingen even tussen het album is een beetje een afwisseling. Dus een beetje die hardstyle shit en een beetje die Oude happy. Ja. Ik ben Ik denk dat er daar een beetje een combo van. Ik ben benieuwd wat dit gaat worden. Want Ik heb hier Anouk hele staat... goede dingen over gehoord. ja? Ja. Hij is pas 12 uur uit. Ja, op TikTok zag ik een filmpje nou zo. Anouk is helemaal niet van harde muziek of zo. Weet je wel, die is een beetje rock, poppy. Ik ben heel benieuwd wat dit gaat worden. Ik ken Anouk alleen van The Voice. Ja. Ik ken Anouk van Real Girl. En... Is het een beetje leuk, die muziek? Nee, ik vind er net niks aan. Oké, zonder jou featuring Anouk. Damn. De goede dingen die ik erover heb gehoord zijn best wel ver. Damn. Ik hoor hier zoveel. Het is zoveel inspiratie uit van alles. Wat ik hoor. Ik hoor aan de ene kant, kickwise, klinkt het heel erg brutalismus. Van Satan Was a Baby Boomer. Ja. Maar daar zit ook een gitaartje in. En dat is super early 90s poppunk. Zeg maar Avril Lavigne Ja. type shit. Ja. Het lijkt heel veel op South Arcade. Dat is een wat nieuwe bandje, die vind ik echt top. Damn. Deze vind ik echt heel vet. Ja. Buiten dat het stukje van Anouk me een klein beetje de keel uit ging hangen. De tweede helft van het Maar nummer. het is wel cool. Het is zeker cool, maar het is... Een beetje eerie-achtig. Het is wel echt heel vet. Ik vond dit echt een heel vet nummer. Weet je zo... Had ik echt niet verwacht. Het is een beetje zo... Net op de kloof van deep techno-ish. Ja, Dat is echt wel vet. Song van het album tot nu toe. Wil jij Full nog iets Circle? kwijt, Joel? Ja, ik moest er even aan wennen, want ik had niet echt een tech nummer verwacht met Anouk. Maar Nee, serieus niet. ik vond dat Ik had een experiment beetje met haar Spin, stem vond ik wel een lachen. beetje verwacht hoe dat zou... Ja, Ja. dat snap ik wel, ja. Ja. Gaan we door? Yes. Full Circle featuring Mark Forster. Ken ik niet. Mark Forrester, is dat niet die gast die... Uptown Funk is Mark Johnson. Ken ik niet. Mark Forrester.
Ik vond dit wel grappig. Nee, ja, maar dit kan ik niet aanhoren, bro. Ik haat Duitse muziek. Maar behalve cringe jij hierop, Rammstein. of? Ja, ik vind Duitse mensen die zingen echt verschrikkelijk. Ik kan alleen Rammstein aan. Hast du etwas Zeit für mich? Dan zing ik een lied voor dich. Nou, ik had dus een collega bij de Albert Heijn en die vertelde altijd hoe gek hij was op Duitse slagermuziek. Oh, dat vind ik echt vreselijk. Ik heb stage gelopen bij een televisiezender en die maakte Schlagerkarussell. En niks tegen TV11 trouwens, name dropping. Nee, die maakte Schlagerkarussell en dat werd ook gepresenteerd door een Duitse. En daar is echt gewoon een slagerboyband is daar gewoon een keer langsgekomen. Dat was echt insane. Dat is wel cool eigenlijk. En Maar jij zei dus... Helmut Lotti is daar ook geweest. Dat was ook wel grappig. Nee, ik vond het wel grappig. Ik ga dit niet in mijn playlist zetten. ik zou het wel... Ik vind het hele album tot nu toe nog niet heel erg playlistwaardig. Jawel, is het echt wel Vooral die met Anouk. Ja, die vorige, die zou ik ook in mijn playlist zetten. Er gaan wel een paar in mijn playlist. Maar ik vond dit, en ik denk dat het oprecht misschien ook wel dezelfde BPM is. Ja, 100%. Maar ik vond dit echt massive ik neem je mee vibes van Gert Spardoel. Van Dries Horing. Maar iets rustiger. Ik neem je mee. Dit is misschien wel rustiger dan dat nummer van Gers Bedoelen. Naar Londen en Parijs. Joost Klein 5. Joost Klein 5. Gaan terug naar de Joost Klein nummers. Ja, banger opnieuw. Banger. Ja, leuk. Hij deed de Friesland stem weer, dus dat vond ik wel nice. Friesland. Van het album. Ik vond deze ook wel leuk. Hij sluit ook wel gewoon aan bij de andere Joost Kleins, zeg Ja. maar. Hij heeft een reeks van Joost Klein. Zou die dit ook zeg maar maken om meer aandacht naar de eerder Joost Kleins te brengen? Dat hij zeg Ja. maar, dat het Alle ergens... Joost Klein nummers zijn echt wel bangers. Hoor. Ja, Joost Klein, Oh, die met Maradon, Maradon, ik Schroef. weet niet welke, het is 2 dacht ik. Uit, welke is het volgende? Vind ik leuk. Let's see. Ik vond deze wel grappig. Single, Everyday en dan tussen haakjes Everyday. Is het standalone of feature? Standalone. Deze ken jij al. Ja. Ik vind dit oprecht een 3 uit 10 nummer, man. Ik vind deze ook niet top. Maar je gaat de stem gewoon te ver weer voor mij. Het gaf me... Beat is best leuk, maar... De beat is wel grappig. Het gaf me een beetje I like to move it vibes. Ik ben echt heel veel aan het vergelijken deze aflevering. Ja, wel maar dat maakt niet uit. Ik vond het is... Ja, nee. stem is er Niet niet. top. Hij gaat hier inderdaad te ver met die stem. Ja. Niet wat ik nice vind. Oké. Het volgende nummer ben ik echt super benieuwd. Want er is Panchi heet het. Of Panchi. Met een feature van ADF Samsky. Dat is gewoon een rapper uit Nederland. Oh. Mij valt trouwens op dat de tracks heel dramatisch gewoon stoppen. Zonder echt een outro. Ja. Dat je ineens in het volgende nummer zat. Maar ADF Samsky heeft gewoon nummers met zorg en zo. Dus ik ben benieuwd. Oké. Niet verkeerd. Nee, echt Gewoon niet. een Echt banger. prima. Echt gewoon een banger. ADF Samsky doet gewoon zijn ding. Wel banger. Heeft op zich ook wel wat weg van zo'n 2010 nummer. Maar ik kom even niet op welke het is. Ja, maar ik vind deze wel... Deze is wel grappig. Ja, gewoon goed. Dat is Weer. wel grappig. Oké, Break the Love featuring Mr. Polska ken ik niet. Jawel, die ken ik wel. Mr. Polska. Ja, die ken ik ook wel. Vaak met... Ja, lekker. Ja, ik vond op het begin een beetje mid, maar want ja, ik vind die stem van die Mr. Polska, wie het ook mag zijn, een beetje mid. Oh. Maar de laatste drop was wel nice. Eerste drop was inderdaad een beetje teleurstellend. Maar de tweede drop ook wel prima. Ja. De laatste zo, ja, Ja, lekker. prima song, maar Goed spel. ik denk niet playlistwaardig. Jongens. Radio, standalone. Radio. En dit is een tune voor de radio. Ja. Ik vond deze wel grappig. Ja, het deed mij denken. Dan gaan we weer. We hadden ook zo'n cd met allemaal liedjes. Jullie zijn cd's, bro. Ja, hallo. Shout-out Carlos voor het kopen van allemaal cd's vroeger. Maar deze kwam van Lotte af. Dat was de Smurfen House Party. En What the fuck is de Smurfen House Dat is een cd waarin ze gewoon allemaal liedjes maakten. Echt zeg maar gewoon bekende covers. Ja, ja. Of de bekende Jack nummers. Nicholson-achtig. Ja, letterlijk. Het geeft me een beetje deze vibes. Ja, echt waar. Nee. Wat moet je dan? Ik ga liever naar Ja, huis oké. om te spelen. Ik kan het Veel niet leuker dan slapen en er ook Ja, anders in te wel. beleven. Wow, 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 ik moet naar bed. Dit is echt hard. We moeten door, jongens. Kom, we We dwalen moeten af. door. Eraan onderdoor. Shout-out Sef. Hollanda.
Ik vond deze niet zo nice. Deze vond ik ook echt niet top. Skip. Ja, skip. Deze is wel skippable. Ja, nee, dit is gewoon... Ik moest ook even strijden om niet over te slaan. moet ik Ja, zeggen, deze. ik Want moest die ook stem even en dat was strijden. gewoon saai. ik weet niet. Dit was hem gewoon echt niet. Sorry, Je kan Joost. niet alleen maar bangers hebben. Sorry, Joost. Je kan ook een dreigende beweging naar de camera maken. Nee. Volgende nummer, Kliko Bak. Daar zag ik ook op TikTok goede dingen over. Maar Kliko. Ik heb geen idee wat dit is. Zo, wat... Ja, top 3 van het album. Holy banger. Nee, deze vind ik echt... ja, Nee, insane man. Die beat vind ik insane. En dan, hij praat gewoon weer. het geeft een beetje jumpstale zonder jumpstale. En het is op zich wel... Hij is wel grappig. Maar het is geen top 3, vind ik. Vind ik wel. Oké, laatste nummer. Laatste Rooftop Ik heb niks te zeggen Freestyle meer. featuring DJ... Joel heeft gewoon niks meer te zeggen. Joel mag niks. Hij wordt gewoon helemaal afgewezen. Wil je er nog wat over kwijt? Nee, hoeft ook niet. Nee. Featuring DJ Lucas. DJ Lucas. Ken ik niet. Moet je geknikkerd op de basisschool. Wat was hem? Deze vond ik vet. Deze vond ik Ook vet. echt heel vet. Ja, ook weer vet. Deze einde. gaat misschien in mijn top 3 van het album. Leuk einde. Het Ja, einde was wel dat hij nog iets meer uptempo ging. Ja, Paling zat er ineens op ook. Ja, onaangekondigd. Ik ben zo, Paling. ik ben heel benieuwd naar het nieuwe album van Paling. Zullen we die ook Wanneer gaat die uitkomen? 16 januari of zo? Nee, de 16 januari staat al geblokt voor We kunnen wel een twee take doen misschien die dag. Don't Be Dumb. Ja, ik vind het is een leuk album. Het is Joost, maar het is ook heel erg Joost. Dus ik vind het niet per se iets heel vernieuwends hebben. Voor mij is het een zesje. Joel? Ja, wat ik al zei, het heeft een beetje voor mij het Donda-gevoel. Te veel tracks. En eigenlijk, hij had nog iets verder kunnen filteren. Het voelt meer als een soort director's cut. Dus hij had... Dat is de deluxe. Ja. Hij had echt wel tracks op, of ja, tracks niet op hoeven te zitten. Wat hem echt sterker zou maken als hij echt voor de high quality... Bijvoorbeeld die Onion Song, die had niet gehoeven hierop. Ja. Dus dat haalt de hele kwaliteit iets omlaag. Als hij zeg maar alleen echt bangers erin had gedaan, echt. Oh, maar ook voor nu, voor mij, dus een 6. Oké, voor mij wel wat hoger. Ik zou echt wel naar de 8 gaan. Omdat ik vind dat er echt heel veel bangers op staan. En ook al is hij zo lang, had ik dat niet echt door of zo. Omdat het zoveel voor mij wel echt hoogtepunten heeft. En ook wel een paar dieptepunten. Maar het zijn er niet zoveel, vind ik. Als hij helemaal comedic voice gaat op het begin, dacht ik echt, dit wordt een 3 uit de 10. Maar daarna heeft hij zich echt wel goed herpakt, vond ik. Echt wel echt goede nummers. Dus voor mij is het de 8. Oké. Maar ja, en daar verschillen onze meningen. En dat mag. En dat mag. Je hebt nu dubbel microfoon ingeschat. microfoon. Ja, maar dat is wel cool. Audio-technisch compleet kut, maar dat moet niet uit. Ik moet dat toch fixen. We zijn je mag de auto doen. Daarmee komen we bij het eind van deze aflevering van Unplugged. Ik weet nog niet hoe lang deze is. Volgens mij wordt hij best lang, want het album is best lang. Valt best mee, denk ik. Lieve Monsters had 12 tracks en die is al een uur. Maar daar praten we ook veel meer over het nummer. Dat is waar. Ik vond het een leuk album. Ja, tot de volgende. Laat in de comments weten welke albums we nog meer moeten doen. Ja, zeker. Ik denk dat de eerstvolgende inderdaad Don't Be Dumb of iets van Gladde Paling A$AP is. Rocky of Dansmuziek 2 heet het, geloof ik. Nee, Onderwaterwereld. Onderwaterwereld van Grote Paling. Dus tot dan, tot de volgende keer. En dankjewel voor het aanhoren van ons gezeik. Ons waarschijnlijk muzikaal incorrect gebazel. En tot de volgende keer. Verbeter ons. Ja, hey, joe.